Nou, we gaan niet huilen, we gaan heel hard klappen. We gaan heel hard klappen voor Menno Schmidt. Dank jullie wel. Het leuke van zo'n keer is dat je dan echt alles mag laten passeren. Natuurlijk wel een selectie maken. Ik ga niet alle bundels helemaal van integraal voorlezen. Maar een van de dingen in Rotterdam wat echt speelde is dat ik heb ooit een gedicht geschreven. Bestond uit iets van 30 regels. Daar heb ik 2 regels van overgehouden op een gegeven moment. Mensen denken dus dat het een gedicht van Dilder was. Maar Dilder die heeft dat gemaakt nadat deze bundel uitkwam. En ik doe eerst even het hele gedicht en daarna laat ik horen welke 2 regels dan overeind bleven. De tijden van vroeger, ze zijn al voorbij, toch komt er steeds weer iets boven bij mij. Soms op een middag, vaak in de nacht, soms als ik het wil, soms onverwacht. Het gevoel dat ik krijg, dat is niet te beschrijven, ik had echt gehoopt dat ik langer kon blijven. Maar ooit waren wij gelukkig, gelukkig nu niet meer, toch op menig moment doet het nog zeer. Het is meer dat het niet af is, niet eens dat ik je mis, maar het was te abrupt dat het is mislukt. Het is niet dat ik nog van je hou, daarvoor stonden we samen te vaak in de kou. Gisteren kwam ik langs je huis en dacht even, ik ben thuis. Een onuitgelezen boek blijft toch af en toe nog trekken, onuitgewassen wijn blijft toch altijd vlekken. Een relatie die zo eindigt blijft altijd in het zicht, maar hele mooie woorden maken echt nog geen gedicht. En dat is daarna heel snel geworden. Ooit waren wij gelukkig, gelukkig nu niet meer. Ik zoek even het eerste gedicht wat ik ooit heb gemaakt. Dat was de Stijn's Poetry in het Park. Trein. Zittend in de trein door de zwarte avonduren. De trein is van binnen licht, buiten is het donker. De trein die stopt. Er stappen zwarte mensen in. Zij zijn van binnen licht, van buiten donker. De blanken kijken de zwarten angstig aan. Zijn de blanken ook bang voor de trein? Zij zaten tevreden totdat de zwarte mensen binnenkwamen. De blanke mensen, donker van binnen maar blank van buiten. Zie je nu dat iedereen gelijke factoren heeft? Dat was in 84. En dan doe ik er nog eentje uit deze. Maar dan ga ik door naar het andere werk. Natte droom. Mag ik vanavond in je dromen? Droom dan met open ogen, zodat je wakend ziet dat wij samen kunnen komen bij dat mooie punt van al je dromen. Ik heb zijn naam al even genoemd, Edwin de Voigt. We hebben ooit een voordeelbundel gemaakt. Deze kant is namelijk geschreven door mij, deze kant door Edwin. En wonder boven wonder waren die echt binnen, nou ik denk 3 maanden uitverkocht. En dat was wel leuk, want we hadden niet het idee dat we wilden hem gewoon voor de optredens hebben en klaar. Ik ga een Rotterdams gedicht doen. Ik heb namelijk jarenlang in Rotterdam, ben hier geboren en getogen. Tegenwoordig woon ik in Utrecht. En een van de plekken waar ik begonnen ben met echt gewoon voordragen en dichten en echt podium, dat was Café de Ridder. Ik weet niet of mensen dat kennen. Nou, dat was een hele leuke kroeg. En helaas leeft ze niet meer, maar Martin en Astrid die de zaak runden, dat waren eigenlijk gewoon de grootste klanten zelf. En toen heb ik op een gegeven moment dit geschreven. In het Walhalla der Verstoren zitten mannen op een kruk. Aan een tafel zwijgen vrouwen over hun geluk. In de hoek daar zit een kerel die de krant niet heeft gehaald, omdat hij in de zelfdoding voor de 10e keer heeft gefaald. In de hal wordt er gepokerd. Levenslang is daar de inzet van het spel. De papegaai die praat de boel al uren aan elkaar. De glazen voor de nieuwelingen staan al jaren klaar. In het Walhalla der Verstoren voel ik mij al jaren thuis. Al weet een ieder dat je daar niet uitkomt zonder kruis. Er wordt veel te veel gedronken, iedereen is in de war. Maar de grootste gek staat daar nog steeds achter de bar. Hij zet een strepen op een blad, maar om 1 uur of 10 is hij zelf ladder zat. Ach, het Walhalla der Verstoren is een plek in Rotterdam waar ik als dichter bij de waarheid kwam. De volgende heb ik nooit gedaan. Ik doe er 2 uit deze nog. En dat zijn 2 dingen die ik eigenlijk heel weinig heb voorgedragen. De nacht. Alleen de nacht
weet hoe ik me voel. Dat ik het zonder jou wel red, maar niet zoals zou moeten. Alleen de nacht weet hoe ik me voel. Dat ik het liefst dood zou gaan, maar nog niet vandaag. Alleen de nacht weet hoe ik me voel. Dat ik jou naast me zoek, te vergeefs en zinloos. Alleen de nacht weet hoe ik me voel. Dat ik het spel blijf spelen, maar al lang verloren heb. Alleen de nacht weet hoe ik me voel. Dat ik je nog steeds droom bij mij, zwetend wakker word. Alleen de nacht weet hoe ik me voel. Dat je er nog steeds bent, maar slechts in herinnering. Alleen de nacht weet hoe ik me voel. Want overdag draag ik een masker, welke ik met jou nooit nodig had. Dank je. En dan eentje die echt heel dichtbij staat en daarom ook eigenlijk nooit heb gedaan. Vader. Nog altijd ben je bij me en laat je me niet los. Soms door een blik, soms door muziek. Ik zie je gebogen rug waarop de last van jouw leven. Ik zie de rimpels en de groeven die je altijd had gekweekt. Ook al waren wij niet wat we hoorden te zijn, zij noemden het vader en zoon. Ik noemde het nooit. Gemis van voelt als dichterbij dan. Je kon het niet, maar ik ook. Sinds je vertrokken bent weet ik het en zie ik het en voel ik het. Zoals de seconden die minuten worden, uren worden, dagen worden, weken worden, maanden worden, jaren worden. Eeuwigheid te snel voorbij. En dan nu even een paar klassiekers. Om het gezellig te houden heet het volgende gedicht Kinderdood. Ik zit hier in mijn kamer en vraag mijzelf af wie of wat de dood is. Wat maakt alles af? De dood is mijn oma. De dood, dat is mijn hond. De dood, dat is mijn goudvis die mijn kat zo lekker vond. Grote mensen blijven praten, maar niemand weet wanneer. Iemand gaat verlaten en die zien we dan nooit meer. De vader van mijn vriendje die is laatst heen gegaan. Ik weet niet wat het betekent, maar bij hem zag ik een traan. Wie kan mij vertellen wat de dood dan wel mag zijn? Want om het te begrijpen ben ik zeker weer te klein. Sluit je ogen, spreid je armen, worstel dicht tegen mij aan. Laat me jou vannacht verwarmen, laat me mij de nacht vergaan. Jouw gezicht dat mij blijft boeien, jouw gebaren heel subtiel. Ook al ben je dan wat jonger, ik ben blij dat je voor me viel. Vergeet de woorden die we spraken, verkondig slechts de liefdestaal. Neem niet genoegen met een beetje, pak alles van mij helemaal. En sta niet stil bij wat kan komen. Geniet totaal van wat er is. Vraag niet hoe lang we blijven dromen, want ik weet dan gaat het mis. In de hardheid van het leven is de liefde slechts een doel. Kus me zacht en neem me teder, maar vraag niet wat ik nu voel. En wees niet bang voor harde tijden als ge voort eens verstomt. Zolang we samen blijven vechten, weet ik dat er nooit een einde komt. Sluit je ogen, spreid je armen, worstel dicht tegen mij aan. Laat me jou vannacht verwarmen, laat met mij de nacht vergaan. We gaan even een inkt vissen. Dit boekje is gedrukt met echte inktvisinkt. Die hebben ze gemolken in Scheveningen en dat is geen grap, dat is echt waar. Dat was echt een van de leukste projecten. Daar ik aan mee mocht werken, samen met Edwin ook weer. En daar doe ik er eentje uit. Ik had de woorden al geschreven over havens en mislukt zeemansleed. Aan bal gekomen nam ik een besluit dat ik nooit meer gelukkig wilde zijn. Liefde zou ik voortaan aan de zee geven, zodat het steeds bleef golven. Beter golven dan stilstaan in woeste razernij. Muiterij aan boord kan mij niet deren. Drinkende vrienden en valse woorden klinken door in golvende akkoorden. Niemand zou mij weten te raken. Geschrevene blijkt nu niet meer waar. Nu ik jou in mijn zoveelste haven, na mijn zoveelste reis een drankgelag naar mij zag drijven en aanspoelde. In de schoonste zee met ruige golven wil ik alleen maar varen met jou. Dus ik vraag je, vaar mee met mij, met deze scheepsmatroos die ieder podium als nieuwe haven ziet. Het publiek, de haaien. Veilig zullen we aanmonsteren als we samen zijn. Wij zullen stormen trotseren, beiden sterk genoeg. Reddingsboeien van elkaar en wind zal liggen gaan. En dan Terschelling. Dit boekje, daar zijn allemaal gedichten in.
En ieder gedicht begint in het volgende, de volgende letter van Terschelling. Dus om een voorbeeld te geven. De E van Terschelling. Er fietst een man van west naar oost. De weg lijkt zo oneindig lang. Gevolgd door zijn vrouw en kroost. De wind maakt tranen op zijn wang. Hij mijmert terug naar vroeger tijd. Toen hij nog jong en zeebonk was. Trouwde vol vreugde en jolijt. Met het mooiste meisje van de klas. Nu zou hij zo weer willen ruilen. De zee zit altijd in zijn lijf. Hij fietst op kop, dus hij kan huilen. Waarom houdt hij van het klote wijf? Niemand zal hem horen klagen. Al droomt hij terug naar vroeger dagen. Mens was op de Terschelling geweest? Ja. Dan kennen jullie dit beeld wel. Als je fietst op de hoofdweg. Striepke, Wiefke. Mensen weten hoe dat is daar is gekomen, waarom het beeld staat. 1666. De Engelsen kwamen. Ze hadden Westerschelling al platgebrand. Ze wilden komen naar Oosterschelling en zagen, volgens de legende, een vrouwtje langs de kant van de weg. Afijn, luister maar. Het eiland staat in brand, mijn lief. Het eiland staat in brand. We moeten hier vandaan, mijn lief. We moeten hier vandaan. Het loopt hier uit de hand, mijn lief. Het loopt hier uit de hand. Geen tijd om hier nog stil te staan. Geen tijd om stil te staan. De Engelsen, ze plunderen en roven. Heel Westerschelling ligt al plat. Zoveel geweld, niet te geloven. Het ergste hebben wij nog niet gehad. Op weg naar Oost zien zij een vrouw. Het Striepke Wiefke zo genoemd. Redde de Engel Terschelling zo trouw. En is daardoor nog steeds beroemd. Ze liggen met duizenden waar honderden staan. Be warned, u kunt beter gaan. En toen vertrokken de Engelsen. En dan uit deze nooit uitgekomen bundel wat nieuw werk. Onder het motto, dan heb ik dat ook nog een keer gebracht. In de bus schreeuwt een heerschap. Halfbakken woorden die op papier slechts letters zouden zijn. Mensen raken in paniek van deze doorgeslagen idioot die hunkert naar aandachtige toehoorders en flipt, tript en vecht voor waar hij in gelooft. De paniek slaat toe. Mensen beginnen te rennen, zonder doel en niet wetend waar naartoe. Dan weet iemand te vertalen wat de man riep. Ga in vrede. En dan nog twee. We kennen allemaal de verhalen over Dumoulin. Het ging afgelopen jaar niet zo goed. En dat was onder andere toen ik op Terschelling zat. En daar schreef ik het volgende. Dat is inderdaad fietsen. Tom Dumoulin, de wielrenner. Hoe de renner ooit floreerde, steeds volledig op ramkoers lag, van tijdrit naar overwinning. Daar heeft niemand het meer over. Men praat nog slechts over opgebrand. Afgebrand wordt hij, met pek en veren in derde versnelling. Hij valt als een pizza in stukken, wordt niet meer doop gevonden. Was hij maar eerder gestopt in zijn eigen tijdrit. En dan de laatste. Vaarwel. De dichter sluit het boek, doet de deur dicht. Zijn licht gaat uit. Zoveel woorden al geschreven, zoekend naar een goed begin. Nu ziet hij slechts nog letters zweven, keert weer terug naar zijn gezin. Het gaat hem veel te goed, hij is gelukkig en voor positiviteit heeft u geen tijd. U wilt de dichter slechts zien buigen, duwt hem het liefste door het stof. Lijden moet hij, bloeden zal hij, uitgeluld. Ja, ja. Mooi afsluiting. Dank je. Yes, dankjewel. Dat is een mooie afsluiting. Ja, daarmee ben ik ook uitgeluld. Nou, tot de volgende scope.